Jun. Ja. En we hadden heel veel plezier. Ja. En we hebben ons aangekleed zoals mijn pet. En wij hebben heel leuk gejut en zo. Ja. Echt van alles. Wij komen hier altijd De modeshow rennen en deze hele grote loods dat ik werk naar en zo. ja. Van alles. Ja, ik heb het. Doei.